Kolm heeft een ambitie watersportdorp en daar horen ook watergerelateerde evenementen bij. En dat is dit ook. En je moet gewoon proberen. De aanhoudende wind. Utrecht heeft het record. 2 weken geleden hebben die dat weer gedaan. Ik geloof meer dan 800 bootjes. 800 hoeft het ons zeker niet. Maar als het elk jaar wat kan groeien, zou het heel mooi zijn. Mensen denken altijd dat er medailles te verdelen zijn aan het eind van de streep, maar dat is zeker niet het geval. Daarom varen wij nu ook met de captainsboot voorop om een beetje alles achter ons te houden, zodat het een ludiek spektakel wordt en geen wedstrijd. Wat is er zo leuk aan de rubberbootmissie? Ja, het is gewoon plezier maken met z'n allen erin en gaan. Lijkt ons leuk, gewoon voor de gezelligheid. Ja, het is gewoon plezier hebben en met z'n allen gaan en gewoon even een leuke middag met z'n allen. Ja. Wat wordt dit? Zwemmen? Ja, zwemmen. 2 kilometer? Ja, heel veel. Alle mensen staan klaar, dus dit gaat één groot leuk spektakel worden. Als ik zo al die mensen aan zie komen met hele speciale bootjes, nou het kan zelfs nog vorig jaar overtreffen. Nu gaan we ze allemaal trekken en motiveren om allemaal door te gaan. In je bootje in het water en dan gaan we zo meteen met z'n allen van start. Oh, daar gaat de eerste boot onder water. Wie was er vorig jaar allemaal bij? Jullie allemaal! Geweldig! De kapiteinsboot vaart hier onderdoor. Jullie zouden zwemmen en jullie zijn er al. Hoe zit dat? Ja, het was heel koud water en we waren heel moe. En toen waren we bij de haven en toen wouden we niet meer. Ja, het zit erop. Editie nummer 2 is bijna geëindigd. Groot feest wederom. Iets minder deelname dan vorig jaar had ik zelf het indruk. Maar ja, het buitje denk ik om 4 uur heeft ons een beetje parten gespeeld. Maar ja, we gaan ervan uit dat volgend jaar de animo weer groter is en dat we er nog een groter festijn van kunnen maken. Zeker tevreden. Als je kijkt hoeveel mensen er weer aan de kant staan. Kolm wil watersportdorp zijn. Ja, we zijn op het water. Met z'n allen. We hebben met z'n allen plezier. Nou, daar doen we het volgens mij gewoon voor. Hoe was het? Nou, geweldig! Ja, dat was echt leuk. Ja, zeker. Ja, dat was hartstikke leuk. Het weer was goed, dus het was perfect. Lekker rustig aan even dobberen in een zwembadje op het water. Te gezellig. We hebben niks gedaan, maar toch hebben we ook weer heel veel gedaan. Het was even achter de boot te trekken en zo, maar het was echt top.